Dit gloeit. Ja, ik nog steeds in mijn sleep. Ik ben Femke, 22 jaar en pakketbezorger. Kom je maar bij mij. Ik moet eerst de pakketten inscannen en zo kan ik zien dat alle pakketten wel aanwezig binnen. En dan kan ik weer vertrekken en dan mag ik ze weer al je scannen, zodat ik ze kan afleveren. Dit gloeit. Ja, ik nog steeds in mijn sleep. We hadden dus nummers erop staan, dus dan kan ik direct zien welk pakket ik moet hebben. Gemiddeld toch ik zo'n 120 pakketten per dag. En nou dat het wat drukker is, wordt het meestal wel meer dan 200. Hoi! Hoi. Alsjeblieft! Doei doei! Ja, het is wel een stuk drukker dan normaal natuurlijk, dan in de simmer bijvoorbeeld. Het is nu krijg Black Friday geweest, Cyber Monday wie juster. Dus je merkt zo'n groot verschil dat er volle meer pakketten binnen dan normaal. Maar op zich is het nou nog wat te doen. Maar er komt echt wel zo'n team met de crisis natuurlijk een tijd dat het echt wel heel druk is. Ik denk dat het gekste wat ik aan mij maak, dat toch echt wel een pakket en daar zit een dildo in. En die hele dozen die we iepen. Dus ja, die moest ik helemaal tapen. Dat wil echt een beetje raar. Ik begin om jou te zien en dan begin ik in te laden. Dus al woorden beginnen wij echt met onze rit. Aan het eind van de dag ben ik rond 4 en 6 ben ik klaar. En dan ben ik wel lekker naar huis.